andere spanning. Dus volgens mij hebben we nog tenminste één liedje niet gedaan, toch? Waarom dan? Nou, liedje van de Silks dan? Of Rain is Come! Rain is Come, inderdaad, dat kan. Nee, inderdaad. Nou, we doen nog, ik doe er nog twee. We doen er nog twee. En inderdaad, één liedje. En ik. Ach, waar is. Daar is hij nog niet. Hey, doe hem. De hartslag niet. Nee, ik vind het altijd leuk om dit verhaal te vertellen, maar ik ben altijd heel lang verstoffen, hebben jullie gemerkt. Dus moet ik het langer of wat te kort van? Ah, zie je, wat een lange. Oké, hoe dit liedje tot stand is gekomen? 6 weken geleden, denk ik, 7, dat hou ik even midden. Werd ik gebeld door het team van Ruud de Wild, 58. Of ik, heel raar verzoek was het, op de hartslag van een ongeboren kindje in het lichaam van Hannelore Switzerloot, zij is de nieuwslezeres van 58, een liedje wou schrijven. Dus puur op de ritme van de hartslag. En ja, ik hoefde daar niet langer dan 2 seconden over na te denken, ondanks dat ik geen idee had hoe ik dat aan moest pakken, maar ik vond het zo'n mooie uitdaging. Dus ik heb volmondig ja gezegd. En, maar toen werd ik 's middags gebeld in de uitzending, zo gaat het. Je wordt toch netjes 's ochtends even gebeld of je het oké vindt om het te bespreken in de uitzending. Anders zet je live voor een miljoenen publiek voor blok en dat deed ze gelukkig niet. Dus toen speelde het spelletje van, goh, zou je dat dan willen schrijven? Ik zei, ja, hartstikke leuk. En in mijn achterhoofd houden van, ja, dat hebben we vanmorgen al besproken. En ja, dat had ik toch toegezegd. Maar wat ik niet wist, is dat zeiden ze dan wel live in de uitzending. Oh, en dat was donderdag, hè, op die dag. Kom je dat dan volgende week donderdag bij ons live in de uitzending spelen? Toen dacht ik, ja, maar nu kan ik ook niet terug. Dan kan ik Ruud ook niet dinsdag afbellen van, ja, en, het is toch niet gelukt of zo, weet je wel. Nee, dat moest ik echt, nou moest ik wel. Maar ja, dat vind ik ook fijn aan de ene kant, dat geeft me een soort stok achter de deur. Dan ga ik aan de slag. En het lukte me. Mijn initiële opdracht was voor mezelf om een liedje te maken. Ik kon niet met lege handen aankomen. Dus ik heb dat liedje op dinsdag klaar en ik ben eigenlijk al klaar met spelen. En ik ga naar 538 op donderdag. En ik weet dat het team van Ruud de Wild bestaat uit drie jongens: Jonathan, Jelte en Ruton. En ik had maar zoiets, ik hoop dat zij het liedje tof vindt, dat ik voldoe aan de opdracht. En ik ontmoet Hannelore voor het eerst, die heb ik nog nooit ontmoet. En toen dacht ik, ah ja, en zij ging ook pontificaal voor me zitten toen ik dit liedje gespeeld. Toen dacht ik, oh, dan hoop ik ook weer de tijd goed zitten. Maar daar was ik mee bezig en niet gek genoeg normaal. Ik heb af en toe met de band ook vaker radiopromotie optredens gedaan. En dan ben je eigenlijk altijd heel erg bewust dat er heel veel mensen met je meeluisteren. Dan ben ik bloedzenuwachtig. En dit keer niet, want ik dacht, oh, hoe naïef kan je zijn, ik ben voor 4 mensen aan het spelen. En dan gebeurt er zoiets. Ik had het liedje gespeeld en ik zat nog niet terug in de auto. Of echt Twitter, Facebook, alles explodeerde. Ja, heel mooi. Dus de dag daarna kreeg ik een kleine statement sms van Ruud de Wild. Die zei, goh, zou je dat liedje niet op iTunes aanbieden? Want volgens mij willen mensen het hebben. En nu staat hij, nou nu niet meer, maar hij stond op 1 en hij staat op 3. Ja, fantastisch verhaal. En ik vind het zo fijn om te zien dat, ik neem aan een groot deel van jullie ook dit liedje zo omarmen. En ik krijg hele hartverwarmende en soms ook hartverscheurende, maar dat hoort erbij, want het is allemaal heel persoonlijk. En hele mooie berichten van mensen, heel puur. En jullie voelen dat en dat ik ook. Dus ik ben heel trots op mezelf en blij dat ik dit liedje heb kunnen schrijven. En ik ga dat natuurlijk met heel veel plezier en liefde voor jullie spelen. Het heet Take Your Time Girl. En dat speel ik wederom samen met mijn goede vriend, toetsenist Patrick. Find the world at your feet.
Take your time, girl, just leave it to me. And hold on to love. I feel you getting closer every beat. Take your time, girl. Take your time, girl. Take your time, girl.